Jasper S., die verdacht wordt van een moord op Marianne Vaatstra, bloedt lange vastzitten. Zijn advocaat Jan Vlug wil ook dat de beheidingsopheeft worden zoenen, maar de rechtercommissaris giet er net in mei. Het betekent dat Jasper S. voor eerst maar geen praten mee als zijn advocaat. Hij werd nog oorpleerd van een politiecel naar de vengenis. Op het Ameland werd het onderzoek dienen naar de inhoud van stik ongespeelde tonnen. Het restaurant waar het justerman vonden op het meest eerlijke stik strand van het eiland. In de tonnen liet je stikken bonken te zitten. Nevens de Wiener stonk de tonnen behoorlijk. De politie had de ton intussen van het strand hellen. Prinses Maxima had juist in Brazilië een nieuwe fabriek openen van het Balkster wettertechnologiebedrijf Pax. Het bedrijf is specialiseerd in zuiveringsinstallaties voor afvalwetter. De Balksters hopen je met haar nieuwe vestiging ook in Zuid-Amerika zaken dwaan te kennen. De 44-jarige Siete Meter wordt de nieuwe skipper van het SKS-scootje van Ljouwert. Siete Meter is de zoon van Eldert Meter, de jettere skipper van het Balkster scootje. Hij had 16 jaar ondervinding als bemanningslid in SKS. Daarnaast had er 21 jaar lang als skipper meegegaan in de IFKS. Joen en vannacht opklarings bij een matige ontkräftige wind. Het wordt goed 6 graden. Morgen een soort bewolking en periode marijn. De temperatuur is om de 8 graden heen.